Wat er nou correct onderhaan is op basisscholen De Wester, wil de directie net vertellen. Lulke ouders van de squallen onder Telemanstritten in Ljouwert zeiden ze dat een jonkje orenbeen uit groep 2 dwingen zoet aan seksuele handelingen. Er zullen in alle gevallen 5 meldingen dienen wezen. Maar de squallen zullen niet maar die klachten dienen hebben. In de richt van de dag is er door de ouders grensoverschrijdend gedrag vertoond binnen de squallen in het bijzijn van ben en personeel. En die gebeurten die dusdanig indringend dat wij aan het eind van de dag besluiten moesten om deze maatregel te nemen. De politie had gisteren op squallen west. De ouders en HBM mogen daar voor eerst net komen, ze moet de rest waarom komen. En kinderen uitzocht worden wat er nou correct speelt. Worden de been dan nou net te dupe? Dat maakt dit besluit ik vrij zwier en vrij rigoureus. Omdat je natuurlijk de impact breed sjoggen. Maar het is net voor niks dat ik voor deze maatregel trof. Omdat op korte termijn daar in die zin een besluit genomen worden moest om de situatie net verder te escaleren te laten. Hoe de week begint de simmervakantie. Ouders en squallen zullen met elkaar om de tafel om te praten over hoe het komen moet na de simmer. Dat ouders het vertrouwen net hebben meer. Dus een van de wezenlijke kenmerken om een band squallen te sturen en vice versa. Een leerkracht die het vertrouwen van ouders te krijgen, maar ouders met het vertrouwen niet kon leerkracht niet in. Ja, dat is natuurlijk wel een heel belangrijk facet waar je nadrukkelijk bespreken moet in de oplossingen die je daarin kiezen, net het dak op staat.